Welkom naar het programma Mijn Huis. Hier vertellen we van familieleven en Tina van deel wel we vertellen van verhältnis tussen man en vrouw en tussen twee mensen sowieso. En we hebben over de jaren geleerd dat er verschillende wegen waar we verhältnis kunnen hebben. Vielleicht kannst du uns von dir ein bisschen mitteilen, was sind wat van die wegen, wo wir verhältnis haben? Wanneer ik van verhältnis denk, dan denk ik aan vertalen. Wanneer ik wil wat te die zijn en die reeds terug naar mij. Dat is wat ik wil blijven. Maar er zijn werkelijk nog twee andere wegen wat we kunnen verhältnis hebben. So, wat we denken aan bloß dit krijg van we vertalen dan, de woord wat we gebruiken, we stellen zijn, als we van reden. Ja, de woord. So, we vertalen en meint het dan dat de woord wat ik te die reden doe, du sagst, dat mijn weg, meinst du met te zijn dat de woord wat ik gebruiken doe, is niet alles wat ik darf hebben? Nee, ik reed te die, die reed te mij. Dat zijn de woord wat we brengen. Maar er zijn nog andere wegen wat ik gewoon dingen die zijn onder ik weer gebruiken doe, en met de woord. Zum de woord in je staten vielleicht. Ja, so een weg wil zijn waar ik de woord uitdrukken doe. Ik kan zeggen lees reden, en ik kan luur, ik kan dal. So, wenn du wat live toeliet reden, aber met een dale uitdruk, dan wirst du sagen, dat de dale uitdruk wird een andere boodschap brengen als de live toeliet wird. Ja, ik kan zeggen, ik geloof die. En ik zal dat geloven. So, du wirst eher dat geloven, dat ik die niet geloven doe, wen wo ik dat zei, en niet zo zeggen wat ik zei. So, wenn du wirst sagen, dat du sind zwei verschiedene Wesen, du sagst noch mehr, sagst du. Aber nu hast du gesagt, das sind die Wert, was wir reden, und das ist die Uitdrukking von der Wert. Right. Woont heeft meer Druck meer Macht in Verhältnis? In praxis ik de bijspel gebruikt van wanneer ik wil zijn, ik geloof die. En in dat dal uitdrukking, dat willen mensen veel eher dat geloven dat de niet werkelijk geloof is, dat ik dal zie. Wen wo ik de uitdrukking doe. De werkelijkheid is dat de mensen wat het studeerd hebben, die zeggen dat de Wert wat we gebruiken, die doen ongeveer maar 7% van de ons Verhältnis wat die draaien doen. So dan de Wert wat we gebruiken doen, die zijn maar een kleine part van het Verhältnis. Een andere is we van dus naar de uitdrukking. Waar we de uitdrukking, dat we live toelicht, dat we lezen, dat we een beetje boezig uithangt, dat we luid, dat we bloß eine stem, gelijk weg rein, alles erst bloß eine stem en dat is een gezang. Dat is een weg, dat we dan luider en we dan stiller. We dan een beetje boezig voor welke dingen, en we dan een beetje langzamer. Dat maakt mensen daar opmerkzaam. En dat is wat we dan de uitdrukking. En dit zijn die, dat geeft ongeveer 38% van ons Verhältnis, wat bloß met wat we de uitdrukking doen. Veel meer 7%. Correct. So wat is dan het nächste? En de laatste weg is, wo ik me körperlich verholen doe. Wo ik me opstaan doe. Doe ik me neertragen naar die, doe ik me weer aftragen, doe ik me zo stit opstaan. De armste even lijn? Ja. En wo ik mijn körper doe opstaan, dat zeg ik dan wat ik werkelijk meende. So, wenn ich dir sehe, ich habe was Nichts zu vertalen und ich drehe mich weg von dir, das würde nicht sein, du nur Leute drei Nichts zu vertalen haben. Dat die niet veel interessant hat. Correct. Er ten zelfde tijd, wenn ich sehe, Tina, ich habe was Nichts für dich und ich komme nur da. Ich doe meine Stimme ein bisschen leer. Dann der mein Verhältnis, das sage ich, kijk mal, ich habe was ich dir sagen will. Und meine Stimme, wie meine Uitdrukking, die sagt, ich merke, die redet für was Nichts. En dan nog meer weer, dan stem die. Wat voor percentage van verhältnis kan met waar we ons körperlich drehen? Is dat niet bij 54%? Correct. Dat zijn 7% van onze Wert, 38% van onze uitdrukking en 54% is bloos waar we ons drehen doen. Even de half. Ja. En zo dan, wanneer we zo staan als een stok, of zo staan als een pool, en we hebben geen schaftje te zeggen, en we zeggen, ik heb wat groot niets te vertellen, en we hebben de rechte Wert, aber wir haben keine Uitdrukking, en we zijn dus een stok, dan heeft het in de boodschap. Würden Menschen nicht so wahrlich sein zum Horchen? Nee. Er is een klein beetje een aanleiding van wat Verhältnis is, en dat Verhältnis wichtig is, en wat we dat doen. Maar wanneer we terugkomen als nächste Programm, dan willen we dit een klein beetje dieper erklären. So, hopelijk hast du dit gezien. Tina, danke schön. Bitte schön. En bij het nächste Mal, gaat het